tango van het blote kontje. Dit is de tango van het poedel naar de strand. Mevrouw de Wit is net zo poedel als de hondje die op dit grote blote hemelbed van zand. Zo is de trend, we halen alles naar beneden met deze tango van het absolute niets. Het is een hele zegen, want we zijn de stof ontstegen. Met de blote piemel op de waterfiets. Dit is de tango van het blote kontje. Alweer een doorbraak met een positief geluid. Hier is geen sprake van een borstrok of een bondje. Ze zeggen uit is goed voor u, dus alles uit. Je weet als leek niet waar je het eerste naar moet kijken. Je ziet zoveel en zo weinig langs je gaan. Bodybuilders en Hans Korsten en diverse dames borsten. Kijken je met grote roze ogen aan. Dit is de tango van het blote kontje. We gaan weer kontjesmaat terug naar de natuur. Het blote leven, dat is zoeter dan een klontje. Je staat zo open voor de ander, het is zo puur. En hier verkoopt niemand je knollen voor citroenen. Geen enkele bil is wit, maar bruin is wat je ziet. Het hele lijf, maar dan ook het hele. Zelfs de kleinste onderdelen. En dat is toch een vooruitgang, vind je niet? Weet u wat nou merkwaardig is, mensen? Wat mij nou het meeste opvalt op het naaktstrand? Het valt me op dat billen op elkander lijken. Vooral wanneer je er wat langer naar kunt kijken. Er zijn erbij die kijken uitgesproken geinig. En er zijn anderen en die zeggen me maar weinig. Ik vind dat billen ook iets hebben van gezichten. Je ziet direct of ze van neven zijn of... En ik zag twee trieste billen in het water staan. Zo van, waarom komt hier nou nooit eens iemand aan? Ik ben niet kritisch, maar de meeste billen hangen. Of ze hebben van die rare kreukels in de wangen. Je hebt belege billen, maar ook hele blitsen. En chagrijnige mensen hebben van die spitsen. Maar tante Stien en tante Nel en tante Nora, die hebben van die grote dozen van Pandora. En ik zag een dametje helemaal alleen. Toen dacht ik bij mezelf, verhip, wie heeft er geen? Dit is de tango van het blote mensje. Hij zoekt zichzelf en stapt paradoxaal uit zijn peignoir. Zij draagt haar eigen borstjes, hij zijn eigen pensje. Waar eerst een stropdas zat, zit nu een plukje haar. We hebben afgedaan met een vroom verleden. Hier lopen mensen als herboren kinderen rond. En je voelt je zoveel vrijer. En je voelt je zoveel blijer. Want die blijheid zit hem in die blote...